En we proberen weer een heel mooi en fijn seizoen van te maken. Dit jaar zijn een hoop mensen te plezieren. De Isselganger is na onderhoud in de winterperiode dinsdagmiddag uit de SSP-hal in Ulft gehaald en naar Terborg gebracht. De 14 meter lange boot werd daar in de Oude IJssel getakeld. De boot weegt 4,5 ton en we zijn van verschillende transportbedrijven afhankelijk om de boot in het water te krijgen. Er moet uitgetakeld worden, er moet een trailer met oplegger moet geregeld worden. Hij zou deze week sowieso in het water gaan. Maar welke dag, dat was niet gepland. Maar ja, vanmorgen kreeg ik bericht, vanmiddag gaat hij in het water, want er was een trailer vrij. Dus zo gaat dat. Hè? De rondvaartboot kan alleen varen met voldoende vrijwilligers. Op dit moment zijn ze druk op zoek naar nieuwe gidsen en schippers met klein vaarbewijs. Zoals in heel veel vrijwilligersorganisatie, het percentage grijs is heel hoog. Ik wou het zo net maar zeggen, het zijn allemaal pensionados en futters en weet ik allemaal wat. En we willen graag een beetje verjongen. Maar dat valt om de drommel nog niet mee. En, nou ja, en als je ouder wordt, er vallen wat mensen af. Maar we kunnen tot op nu toe onze vrijwilligers aardig opvullen. Maar mensen zijn altijd welkom. Als vrijwilliger krijg je eerst voorlichting voordat je begint als gids of schipper op de boot. En dan ga ik alle in- en outs vertellen. Het is niet vrijblijvend allemaal. Het is niet dat ze zeggen, nou moet luisteren, we gaan maar één keer in de maand of zo een keertje. Maar we verwachten ook van onze vrijwilligers dat ze meerdere keren inzetbaar zijn, zeg maar. Schreurs is blij dat de Isselganger weer gaat varen en hij de mensen een mooie middag kan verzorgen. Het is prachtig. En dan moet je zien hier allemaal wat er allemaal rondom de Oude IJssel is. Alles komt tot bloei, alles komt los. Het begint mooi groen te worden. De vogels die spetteren. En, het is gewoon geweldig. Een heel fijn gevoel, moet ik wel zeggen.